Goeien en welkom bij de laatste aflevering alweer van het Scootjesjournaal vanuit Jennewoord, dat de historie van het scootjeszeilen uitazemt. Joet, geen historisch item, maar binnen we in het nou met een lied van Jan Tekstra en prachtige beelden. Het is heel begrijpelijk daar net van, maar ja, het is gewoon, je leven daar het hele jaar heen. Het is altijd van juli tot juli het hier, niet van januari tot december, nee, van juli tot juli. En de apotheose komt er, Joet, bij het Valkjeszeilen. Na een protte rekkenwerk is de uitslag bekend. En mijn gasten binnen Joet, Heid en zo'n Brouwer. Pieter Brouwer, 3-voudig kampioen op de Gerben van Maan, Jereveen. En Harmen Brouwer, debutant die net debuteert dit hier op Langwaar. Goeie. Hoi. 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 Welkom. Man, ja, er wordt net zield. Hoe vaak heb je met rond tafel aan? Nou ja, dat is menig keren. Ja, dat gaat eigenlijk het hele seizoen was een beetje terug. Hè. Je het wel terug, je het net terug, kan het misschien toch nog. Zou er nog wat gebeuren hier of daar? Nou ja, maar ja, achteraf weet je gewoon, in achterrollen weet je gewoon dat het gewoon niks zou worden. Ja, best maar de beslissing? Ja, zeker. Ik vind het wel hartstikke jammer dat dat voorop stellen. Had wij wel zielen zoen, want Per Wiekelien wie het nog zei van hey, misschien nog. Hè. Maar had dat zo wijze zo hier de plat vergongen en ik weet ook wel voorwest. Alleen ja, het is gewoon de juiste beslissing. Ja, Pieter, zuster, ik zei nooit? Ja, ik wel, maar ik vind het wel heel jammer voor hem. Ja. Ja, het is gewoon wel, het week heel speciaal geweest. En net een speciaal dat er in wezen, twee broers in wezen in de SK-zielen, maar wel een tweeling. Ja. Ik denk net dat dat nog gehoord je vaak aan Nee, in die 74-jarige historie nog nooit. En daarvoor valt mij mee. Ja, viel dat zelf ik als bijzonder? Ja, in het begin wel vind ik dat wel heel bijzonder. Ja. En vooral dat je dan skipper bent, dat je dan ongesteld wordt. En dan is het natuurlijk wel hartstikke mooi dat je je broers zielen kennen natuurlijk. Maar je ontwikkelt jezelf omdat je met het skip bezig bent, met een team bezig bent. En je ontwikkelt jezelf dan in hoe je ermee omgaat met het. En dat is... daar zie ik nou net mee bezig geweest. Nee. Ik heb meer skippers hier rond tafel gehad en die zeiden ze eigenlijk al even, ja, het is spietig, maar voor een debutant is het extra zoer. Ja, zeker. Nee, maar dat is ik zo. Ik wil, daarom denk ik wel dat het voor de jongens, dat ze die beslissing namen hebben per week alleen, dat het al je wat losser was. Nou ja, dan wordt iedereen gek in de kop zelf, want dan denken ze wel dat het al je kan. En ik denk altijd nog wel dat het zielen op zichzelf geen probleem wezen zou. Maar voor die jongens, ik bedoel, ze hebben nog net hij had nou vorige week een Thomas die het er voor het eerst hield. Ja. Maar ik bedoel, en dat ging hartstikke best. Maar je bent ook oors bezig met een nieuwe ploeg en je kan je wel altijd zeggen, ja, vroeger dit en vroeger dat. Ja, het is gewoon oors als vroeger. Dus ik bedoel, dat is, het gaat nou op een hele andere manier wat er zielt. Ja. En de skip ben ik oors, en dus ik denk dat het een heel goede beslissing is wat ze nou dienen hebben. Ja. Hoe is die tarret rond de winter? Ja, gewoon natuurlijk. Ik kreeg in oktober de jaren dat ik dan skippen waard. Nou, en dan belt Jelle Talsma mee op van, hey, zou ik maar mijn skipzielen willen? Nou, we hinten wilden ze gewoon van, nou ja, had er nog eens een skip vrijkomen zo, waar zou je dan met zielen willen? Nou, dat wie dat in je van natuurlijk. Ja, en Waarom? Dat is gewoon een piepster. Piepsters die worden al je kampioen. Dus dat is de laatste jaar just. En de boeteverlaatsers ben natuurlijk hartstikke snel en dan kom ik dichterbij. Maar dat skip is gewoon hartstikke snel. En daar kun je denk ik maar verder. Ja. Dus dat gebeurt dan. Nou, is dat natuurlijk hartstikke mooi. Nou, maar hier is al op het autoscootje van Langwaar zielt. Oh ja, zeker. Ja? Absoluut in. Ja. Niet net een eersk, van dan wil ik een oorscootje? Nee, absoluut geen eersk. Nee, zeker niet. Nee, het kwam echt op mijn paard. Roekenpalrace, de laatste wedstrijd van het seizoen. We varen het skip naar Gorodikta en ik wil bellen voor op het scootje van de Gerben van Maan. Ja. En hij zei van, Jelle zei van, was ik maar mijn scootje zielen, want ik heb dus zo skipper geweest op Langwaar.
Nou, dat is natuurlijk helemaal top. Ja. Het, En hoe bijzonder. water in lang waar reageren dan? Ja, dat weet ik net. De ene vindt het mooi, de andere vindt het net mooi, maar dat heeft Maar altijd... wie voor het kleer? Dat we in principe ja, vrij gauw beklonken Ja, met het bestuur. ja. En zo, ja. Ja, nou is hij debutant, Pieter. Voor die is het heel lang lien dat debuter wie. Kist hij dat nog herinneren? Zo'n jongen bedoel, dat Ja. skipper. Ja, als skipper. Ja, dat ken ik me nog heel goed herinneren. Wat voor spanning zit er dan op? Een hele grote spanning. Maar het week een hele pad hoe ik skipper worden ben, is eigenlijk wel een beetje heel nieuwe zeg maar. Mijn broer die hier vast al jongen al een paar hier, dat er wel ophouden wordt. En nou ja, goed, dat hier ik melden naar het bestuur daar. En hij wilde heel graag weer een brouwer op hebben. Nou, en daar hebben ze toen op dat moment net zo vol met die. Want Jitte moest skipper blowen eigenlijk. Nou ja, en toen ik weer, dat weet ik nog heel goed, ik weer onderwijs met de Jalling van Haas naar Heerenveen. Ja, je bent altijd onderwijs, had je een bellen willen. Altijd. Zeg maar. Ja. En toen we kreeg terug Fransje. En toen Ja. bellen had hij buitenkant mee op. Van Jan Wout. In oktober. Ja. En hij zei, we hebben een nieuwe skipper nodig. We wonen ook wel een gesprekje met die jongen in. Hoe liep het dat? Nou, ik zei, daar is die enkel liepen voor. Jan Wout, ik weet het heeft altijd een bepaald plakje. Ik kan ze 4 voet vanzelf. Nou, zei die bal begon te rollen. En toen ik skipper weer in het vertelde, toen werd al in paniek in Heerenveen. Maar Ja. toen werd het leid. Want toen zie je het op Jenne Wout. Ja, Ja, klopt. ja. En ik heb prachtige mooie herinneringen Ja. aan Wout. Echt Kom, hier. ja, daar komen we aanst op verder te praten en ik hoe de baan met de Gerben Vermaan. Maar we gaan eerst even naar dit hier, hè, dat 75-jarig jubileum. Het zielen dat net trok hier en dan wordt er een lied skreund, terug Jan Tekstra. En dat sturen we nou uit met beelden van nou en doe. Toen ik als lied jonkje bij huid op het schip mooi mocht, voelde ik samen die spanning die daar werd huid als de simmer nooit zocht. Ja, het is een heel nieuw simmer. Ik ken er nooit een bouwvak ooit op vakantie geweest als naar Scootjes zien. Dus ja, dit wordt een heel vreemd jaar. Je moet de strijd zwieren lippen en dat net altijd de beste won. Nou, het gevoel is kloten. Echt een drama. Skip is klaar, leidt voor de wal. Wedstrijd klaar. En we zitten de neus te eten. Dus, ik heb het gevoel niet eerder meegemaakt. Nee. Altijd weer werd die dream, maar nee, ik de moed om te vregen. Leed mij eens ontroerd. Dat is heel raar. Dat is heel onwennig, onrustig. We hebben natuurlijk al een paar weekenden gewoon dat ik in een skielerij weer. Ja, dan zit je eigenlijk met jezelf wat in paard. Dat is heel apart, heel apart. Voor alle toren doof en blind, je alle regels zien. Dat is waardeloos. Dat is gewoon echt weer. En dat is niet eens zozeer om mij, maar ik meer om een band van mij. Ik wil u ziet ze en zeker uw harm. En dat is natuurlijk jammer dat het dan al eens net terug is, dat zou zeggen. Laat mij dan maar geen in te lieds wie het zichtje. Het is heel begrijpelijk daar net van, maar ja, het is gewoon je leven daar het hele jaar heen. Het is altijd van juli tot juli het hier, net van januari tot december, nee, van juli tot juli. Nu willen we jaren verder, wat eer weer het is net meer. Ik vind het jammer dat het scooters schrikkelijk jammer. En voor de mensen die op het moment zielen, ja, jammer. Wij hebben ja, ellende van. Maar ik bedoel, voor de gezondheid en dat moet ook. Laat mij eens ontroerd. Voor een keer dat machtig gevoel, maar het stoer in eigen. Dat vind ik vreselijk. Ik ben aan 47 geboren en ik heb nooit misten. Nooit. Voor alle toren doof en blind, je alle regels zien, maar de kop in de wind. Ja, er spreekt toch wel teleurstelling en verdriet uit. Hè? Het is toch een beetje verdriet, of net, Pieter? Ja, zeker. Nou, dat is ik zo. Dat voor mij ik. Maar ja, goed, je had er natuurlijk wel van maart, toen het helemaal loskwam, zeg maar april,
ja, dan begon je voortdag al toen alles aus zijn was, zeg maar, wat er maar een grote dingen. Nou, toen hebben wij voortdag zijn van, nou ja, dan gaat het scootjesiel niet terug. Nee. Dus dat, en daarvan nou weet je haast al ongeveer van, nou ja, het is wat het is. Alleen dat het een heel nuivere maatheid. Ja, een nuivere maatheid. Gelukkig hebben we nog een heel soort historie om over te praten. En tak om hier wordt er wel versield. Eerst eens even hoe je als familie. Want het was Swan die het nou skipper binnen, zelf skipper West. Die hele lijn zit bij de Gerben van Manen, de Brouwers. Ja. Hoeveel procent van je leven bestaat uit dat scootjesiel eigenlijk? Ja, dat is voor ons ja, de belangrijkste bijzaak van het leven. En het is... Ja, hoeveel procent? Ja, de band is natuurlijk het belangrijkste. Maar ja, dan komt het scootjesiel er heel goed achter. Dus ja, dat is gewoon... Ja. Want hoe ging je dat dus lied wie is? Ja, je hebt iets zien waar wij in 88 en 89 gingen wij voor het eerst mee op het scootje van Heerenveen. Nou, had ik dan even hoe Sietse en mijn zus gepraat en mezelf dan. Dan gingen we mijn hart met mij in de preem. En dan gingen we de hart op, had we vakkenist bij Heerenveen. En wij maken die succes hier in mei van hier in Jontig van uw onkel Tjitte. Dus ja, dat was natuurlijk fantastische liedse mansjes, omdat zat... Huizen heeft je nog. Ja, natuurlijk. Dat is fantastisch. Ja. Dat wonen we zelf ook natuurlijk. Dus ja, in die zin hebben we een fantastisch mooie periode mee maken, sportief pensioen. Ja. Het is wel van belang dat ik je vrouw erachter stiet. En het dat wel eens... knepen, steeds maar? Nou, het nooit knepen, nee. We hebben ooit wel eens zijn van, het zijn de jongens ik, van nou ja, toen was ik wat ouder, zeg maar 10 jaar oud. En toen, nou ja, wat willen we? Maar we kunnen wat oors doen, want dus ja, dat zullen we best wel doen willen natuurlijk. Maar gelukkig zijn ze van, nee, we willen het allerlei als scootjesiel. Ja. Dus en Aukje heeft natuurlijk ook een heel groot ding daarin gehad. Ik ben Santje en Aukje wie ik Santje toen wij elkaar troffen. Dus zijn we bijna 40 jaar trouwd. Dus en zolang het Aukje al 45 jaar die achter het scootjesiel nog schoot. Ja. En dat is hartstikke belangrijk. Maar je ging dus nooit op vakantie eigenlijk? Nee, ik ben echt in het bouwvak. Ik ben heel dat we ooit op vakantie geweest. Ik ben het scootjesiel, dat is dan niet zo'n vakantie natuurlijk. Ja. Nou, en dan ben ze beiden skippers, ziet ze op het Heerenveen. Ik lees ergens dat in het begin van ziet ze zien skip Wollers Maigiest en dan alles een beetje bezeegst en coachtest. Ik zoek mij, dat was eigenlijk het idee. En een beetje hetzelfde werk dan zeg maar wat Arne dat op grauw. Om de meest heen en wat dit en dat. En dat hiek, twee keer heb ik mij was in de maatheid. En toen heb ik zijn oudje zijn. Ik zei, ik denk net dat ik het waar maak. Net maar bemoeien. Nee, want je hebt bij Arne natuurlijk nog correct bij wat oors als als met de ouders, zeg maar. Dus dat ben ik, het is eigenlijk denk ik heel makkelijk in familie van mijn kool. Maar in meer afstand. Ja, je ziet het toch altijd weer dingen die gauwer zeggen bij je eigen zwan dan dat het misschien vreemd is. Maar zo is het een mij willen? Nee, ik wil lauwer op afstand. Dan, ja, dat vind ik vol mooi, dat vind ik vol noffelijker. Als je het vorige week even voor het eerst traint en dan is er maar de boord bij en dan dus haalt het wel wat in de gaten. Ja, maar dat mat ik, want dan dat ik is van leren en dat vreeg ik. En dat ziet sowieso ik. Maar ja, we moeten hem nou delen. Hè? Ja, nou ben je Biden skipper, doet je hem, door wie is bemanningslid bij Sietse. Hoe is dat dan, die verhouding? Als bemanning bedoel je? Ja, nee, dat is, die verhouding is hartstikke best. Geen enkel probleem. Wij kunnen op het scootje lezen en schromen elkaar hoor. Hoe net naar elkaar zien. Ik daar ben je twaling voor. Ja, ik hier in de achterrollen en je weet er gewoon precies van hoe het skip reageert en hoe Sietse stuurt. Dus daar kist ook dan ik weer op reageren. Ja. En ja, dat ging gewoon vanzelf. En heeft wat van hem leerd? Ja, tuurlijk. Maar vooral in teamverband. Hoe ga je met een team om? En hoe doe je dat? Ja. En, wij lieken op elkaar, maar wij zijn heel verschillende karakters bij wij. Maar dat heb ik wel bepaalde dingen van hem leerd. Ja, Sietse heb ik wel van hem leerd. Ja. En wat heb je hem van Heid leert? Van Heid is echt een verbinner, wie dat altijd. Nog. Emotionaal altijd. En Heid hier de teambelang voorop. Ja, die kwaliteit. Had er dan eens in een oude moest of zo, op het scootje. Dan hier wordt de kwaliteit. Dat diegene het oor hier gewoon ik weer omkwam op het valscup, het scootje zien te zien.
Die zeggen elkaar altijd terug tegenaan. Dus dat is hartstikke goed. Ja. Ja. En just ook dingen bij hun waarvan stinkt, wat verdikke me. Ja, nee, maar dat is fantastisch. Ik bedoel, en ik heb vorige week, Sietse die vindt dat dan net leuk, dat ik dat zei. Maar ik heb vorige keer hem wel een beetje bewonderen kennen in de zee. En er is natuurlijk genoeg gebeurd. En ik heb vorige week ik wel eens jongen met langwaarde scootje voor de eerste keer. Toen heb je Sietse zijn, ik zei, er is er een concurrent bij. En dat vindt hij net leuk. Nee? Maar het is wel zo. Dus en dat, de meesten, dat hoop ik voor uw harmen. Maar ik zie ook wel de rust die er dan uitstraalt. En ik denk. En dan best maar alleen nog op een Marie, dat weet ik wel. Hij krijgt heus wel voor de kiezen. Maar ik denk wel dat het een, Het wordt een broederstrijd. Ja. Dat wil je In de graag. goeie, ja, dat willen wij natuurlijk. Zij is het. Ja. We praten dadelijk verder, maar we gaan eerst naar het orenkampioenschap. De apotheose, het valkjesiel. Oh god. We hebben nou tol heel hier bijna eraf zitten. Ja, die horen kan ik wel weer doen. Ja, kom nog vaak. Het is goed hier dus. Hoe wie het? Ja, machtig. Echt super. Ja. Weeske, we willen even graag ook in de vriezentrekking. Deze pakken wij door. Of die? Na een protte rekkenwerk is de uitslag bekend. En voor de eerste, dat is Douwe West. Nou, en eerlijk gezegd, had ik wel oefenen. Hè. Het wel oefenen van de voren. Dus, Hij heeft de hele weekend oefening, weet je, stiekem. Dus, Even mijn valkje. maar hij had hier de zilveren valk, man. De zilveren valk. Ja, kom maar ervoor, Douwe. Ja, Harmen, hoe volste was het ook eigenlijk? Tolde, heel best. Wat verdikke me. Ja. Hoe kan dat? Ja, dat is beginner een beetje zenuwachtig en zo natuurlijk. Dus nee, weet ik het. Een hele leuke dag en het is super cool. En mooi om elkaar, samen met elkaar bezig te wezen. Want men zei het altijd wel, SK is een grote familie. Ja. Maar je 14 dagen en dan kun je wel koos bloed wat drinken. Zo is het gewoon. En wat ik begreep is dat wat hier dus op die Friese man maar die scootjes gebeurt, dat nou al in die valkjes gebeurde. Ja, die is klopt. met die broer aan de gang. Ja, dat komt. Ja. Oh, dat heeft ik nog op beeld. Verschrikkelijk. Nee. Je hebt erbij toch? Wie gewoon mooi. Zij is het. Even hoe lang waar. Even, wat voor team heeft hij helemaal die eigen team geesteld? Heeft nog een paar mij plukt van broer? Nee, ik heb hem net niet in mij plukt van broer. Nee, ik heb hem een heel eigen team geesteld. Ik heb 6 jongens, of 5, 6 jongens van de IFF-scootje van Gagadiek, mijn naam. 4 jongens die het lang waren. En de as van het scootje, nou ja, dat is de vakkenist, een heel goed scoorterman, adviseur en de voordekker, zeg maar, de trainer die hek echt, die hek zo uitzacht en die hek ik al gelukkig aan boord kreeg. Ja. En daarin luistert misschien ik wel een beetje naar het verhaal van die heid van team is belangrijk, daar moet je goed naar zijn. Ja, dat is, daar luister ik in die zin naar dat ik dat zelf wel wist. Door de ervaring van die heid natuurlijk ik, maar je zelf natuurlijk ook wel een bepaalde achtergrond van hoe je het hebt wil en hoe je een team geestelt op jouw manier. Ja. Pieter, Sietse zit op Heerenveen. Ik zei al, er zit die lange lijn in. Wat is dat tussen de Brouwers en Heerenveen? Ja, dat is in 68 begonnen. Of, in 68. Hè. Toen is dat die een neef van mijn heid. Wij zijn altijd omgekeerd, maar dat wie dus in wezen gewoon een neef van mijn heid van Oortak. En vanaf dat moment eigenlijk is dus hij er ik opkwam, mijn broer. Eerst periode net, maar in het begin 20 jaar, nadat mijn mem overleden is, zeg maar, ik ben ze op dat scootje gekomen. En dat wie volgens mij in 74. En dus daar zijn mijn broer en ik werden natuurlijk een heel soort kampioenschap met 11, 74, 74, 76, 77 en 4 keer achter elkaar. Dus dat ging best. En ik ben kreeg in 84, 84 of zo is skipper worden. Ja. Dus dat ging het eerste jaar net zo best. Omdat het te volle volgens mij meestal die ik hem wil vertellen hoe het dwaan moest. Ja. En in die 90 is er voor de eerste kampioen worden. Ja. En toen is 92, 93, 94. En toen 97 nog een keer. Dus dit is ik 4 keer kampioen geweest met het scootje. Ja. En toen 3 keer ziet ze weer al heel dichtbij. Ja, het waren hem even net, nee. maar wat maakt dat skip zo goed? Ja, dat skip is... Ja, ik weet het. Dat skip nou... Ja, het is een heel goed skip.
Vroeger wie het al iets had, tenminste dat het zijn ze wel eens. Als je een piepster onder loop krijgt, dan is er net een beter skip. Als je een blauw vlaatster hebt, die heeft wat makkelijker onder loop. Alleen nog, om kampioen maar zo'n skip te worden, is in wezen wat moeilijker als mijn piepster, als die piepster te plak heeft. Ja. Dat is gewoon. En dat is het punt even West hem. En die Gerben van Manen is te plak. Nou, het is heel raar. We hebben van alles, ik in meer wel bezocht om dat skip sneller te krijgen. En dan kwam het altijd weer op die basis weer om. Dan bezocht het wel in de maaitijd, een beetje meer achterover, een beetje zus, een beetje zo. Ja. En dan denk ik elke keer werd het gevoel van, nee, we moeten weer om. En dan vanuit die basis, we beginnen hoeterlei, achteroer en dat soort dingen, mest. Dus, Ja, het is, nou zit ze erop. Ja. Maar dat was natuurlijk ik wel graag op die Gerben van Manen zielen ooit als skipper. Nou ja, dat parkeren we nou wel lekker. Want ik wil heel graag Langwaar. succes met Langwaar hebben. Ja, maar goed, er zit natuurlijk wel een gevoel bij, of net? Ja, natuurlijk zit er een gevoel bij. Maar dat is ook helemaal net erg. Dat is het skip waar je mee opgegroeid bent en dat is clear. Nou ja, nou heeft ze Pegelien heeft ze voor Sietse gekozen als skipper. Hartstikke best. Vind ik helemaal geen probleem, want ik heb fantastische mooie jaren gewoon. Ik heb zelf al op INIFK zield. En nu maak ik het op Langwaar, maar die jonge Jan proberen. Nou, dat is gewoon fantastisch. Hele mooie kans. Dus. Ja, en Do wist precies hoe ze hem te pakken krijgen was natuurlijk. Ik weet het al, ja. Dat wist precies de tactiek die ze volgen moest. Ja. Messen scherp geslepen. Ja, messen op het dek, zeiden ze dan. Ja. Is het trouwens zo dat als er een brouwer is, dat die altijd de voorkeur krijgt bij Heerenveen? Is dat zo? Dat denk ik net. Nee. Want dat heeft volgens mij toen hij mij ik net dingen. En toen hij ze hebben alcohol aan en... Nou. Ja, en toen is Sietse. Ja, en toen ziet ze alweer. Dus ik heb natuurlijk jaren gehad. Wij hadden de keuze maken toen we die 4 vierkante meter inleveren moesten. Wij de keuze dingen om zo lang mogelijk mij de harde formule te zielen. Ja. Nou, dat heb ik in het begin knap weten. Want net dat we helemaal, maar we kwamen in de middenmoot lonen. En dat we net wend met het skip. En toen ben we het ziek gegaan. En de laatste wedstrijd dat ik zield had dan, waren we gelukkig eerst op een lemmer. En de laatste wedstrijd ging niet terug. Nee. Nou, toen hier wij echt een beetje het gevoel. En ik hier var het zielen al zijn oudjes zijn. Ik zei, want toch de omstandigheden van mijn werk. Ik zei, het is eigenlijk net meer te combineren. Het weer een rottijd. Want ik in 2008 natuurlijk maar dat gedoe. En toen had ik er een beetje spijt van. Ja, want toen had ik het gevoelsmatig idee van, ik heb er wel, weet je wel. Ja. En daar heeft toch een periode van nodig om... En toen wie het besluit nam. Ja, klopt. Ja. Maar we krijgen nog een glorieuze toekomst, toch, Herman? Ja. Bij de brouwers. Ja, ik ga hem voor toch. Ja, Ik bedoel, Neukes Knien ziet ze en ik. Dus we hebben PB aan op de wereld zetten. Dus die en mijn zus kijk trouwens. Dus, die brouwers die bleven er komen, dat zie je het al niet. Ja, dat komt wel goed. Ja. En waar we het nou meer kampioen? Langwaar of Heerenveen? Nou, ik denk van, ik hoop voor Sietse dat het Tory hier kampioen wordt. Ja, want het wie wel zoer, hè? Nou, in ieder geval 1 hier. Ja, dat is heel zoer. Ja. Goh, ja, dat wie wel een tas staan. Dat klopt. En Gisto voor kampioenschap, zit dat er al in? Nou, je bent natuurlijk hartstikke realistisch wezen. Ik ben niet gek, maar ik deze tijd ik zo. Het scootsseizoen in de terug. We hebben nog 4 maanden om te trainen. Uw seizoen 2021 is vorige week het ons begonnen. En we kunnen lekker targeten op 2021. En dan proberen we zo goed mogelijk onder de start te komen. En dat gaat iets lukken. En wat het resultaat dan is, dat moeten we dan maar weer zien. Maar dat duurt nog wel even. Maar we beginnen in ieder geval we stonken erbij zijn om heger op te komen. Om zo heeg mogelijk te Zeker, eindigen, absoluut. Dat was meer net een sport. Zij is het. Tegen Tankheren. Mooi verhaal. Alsjeblieft. En het is de laatste aflevering van dit Scootjesjournaal. We hebben het maar een heel soort plezier maken. Ik al wutter net zielt dit hier. En wil je meer hoe het Scootjesjournaal weten? Zoek dan even op de website van het Scootje Museum. Want dan kun je hier de historie ik nog even preeuwen. Ik zei eens nog een hele mooie dag. En we hebben nog een orde. Die van Nienke de Jong. Als ik denk aan Simmen in Friesland, dan denk ik aan de radio. Aan de radio van uw mem. Die stond altijd in de keuken en die stond altijd afgestemd op Omroep Friesland. En wij, de band, roen dan in vakantietijd de hele tijd het huis in en uit. Op zoek naar wat te drinken of op zoek naar de keertswand omdat er keerts worden zoeken. En dan jij ik altijd Omroep Friesland radio en dan Simmen in Friesland. Bakboord, Auke de Groot,
Die moet stuur worden, die moet En dan vooral die dagen dat de safvolle sport op radio weer, dat ze bij Omroep Friesland haast net wisten hoe zelf ze naar elkaar skekelen moesten. Het concours Hippiek in Boetenpost, de PC in Friendship, het Zielda in Snits. En dan de stemmen van de verslagjouwers die de hele tijd naar elkaar oerskekelden. Oh, we beginnen Geert van Tuin op het Chocolaan in Friendship. Hoe gaat het daar? Ja, het is Yves gelijk, het is hartstikke spannend. Dan gaan we nou naar Sippy en Klaas. Hoe is het bij het scootjesielen? Ja, grauw niet heug om het tonnen. Nou, dat soort dingen. En dat jij ik dan de hele tijd de dag terug bij ons met uit de keuken komen. Als mij vraagt is wat is Simon in Friesland voor die, dan is het dat. Die radio, die stemmen, die sport. Maar er zit een gat tussen grauw en Jennewoud. Dat gat, daar zou de jouwer in broezen kennen.